We hebben in 2018 een dorpsvisie geschreven. We hebben de komende 10 jaar met Verwerd en Hegebeinthem heen willen. En bij het hoofdstukje recreatie hebben we een aantal prioriteiten gesteld. Waaronder de uitbreiding van de routes hier in omjouwing. Autoroutes, fietsroutes, kuierroutes. En wij presenteren hier eigenlijk het eerste resultaat van ons plan. En dat is een heel moderne AR-route, een augmented reality route. En die kan fiets worden, die kan ook rond worden en eventueel ook nog wel een groot deel met de auto. En daar laten we de 8, in uw eigen mooiste punten, attracties in onze dorp laten we zien in die route. En nu kennen we vanzelf wel de routes met de QR-codes, maar dit is eigenlijk weer een nieuwere techniek. Jou zeggen op jouw telefoon, je kan een app downloaden, zeggen jou eigenlijk wat er in real life gebeurt. Dus als jou hier in Hegebeinthem staan, waar we nu binnen, zeggen jou de terp en het sjerkje van Hegebeinthem. Maar dan komt onderaan de terp bijvoorbeeld vrouw Margaretha Huig, die op Harsten staat te wennen, die komt er voorschijn. En die vertelt dus eigenlijk in levende lijven over de geschiedenis van haar familie. Bijvoorbeeld bij het Klooster Voswerd, daar is eigenlijk niet meer van te zien, alleen het 2 pijlen bij de ingang van het terrein in Voswerd. Dus daar hebben wij een loose fragment, dan je monniken op achtergrond jongen en Douwe Heringa, die ook in Verwerd woont, die vertelt over het Klooster Voswerd. Als u goed luistert, kunt u de monniken nog horen zingen. Het klooster was een groot gebouw, zogenaamd dubbelklooster, met uithoven in Verwerd, Bleia en Hegebeinthem. Je kan de Meer Friesland app kan je downloaden in de App Store en dan kan je voor het las. Naast de historische route is er ook een nieuw logo ontworpen voor de dorpen. Dit hele gebeuren hiet ik van verliezen naar toekomst. En de toekomst is eigenlijk, hoe kunnen we op social media ons nog meer profileren. Nou, dan gaan we zijn, we zo'n mooi vinden dat je fan wordt van je dorp. Nou, dat is al de tekst die erop zit. Fan van Verwerd en Hegebeinthem. En je ziet heel duidelijk de terp, maar de tour van Hegebeinthem op de rechterkant. En hier in de midden de terp, de grote marineskerk in Verwerd. Een heel dominante kerk met het vrijhof daarvoor. En natuurlijk een boerenpleats. Nou, dat associeert natuurlijk met de landbouw. Je kent er ook nog de Sidiek in zien. Dus wij zijn eigenlijk de dorpen, maar de terpen en de Sidiek die hier voorzitten. En dat moet dus aanspreken. En wij willen natuurlijk dat verenigingen, bedrijven, instellingen, stichtingen, neem maar op, uw logo meenemen in hun uitvoering. Hij komt met name op de komborden, dus als het op Verwerd in en Hegebeinthem in en uitriest, dan just worden heel. Maar hij komt ook op Facebook als profielfoto bijvoorbeeld, of op de website komt het te staan. Dus hij wil wel een dominant stukje in het dorp. Tenminste, dat hopen wij.